Rijkswaterstaat testte maandag boven de Waal bij Nijmegen met drones die zichzelf besturen. We zijn hier vandaag bij het, in het testgebied in Nijmegen bij het project Drone to Go. Om de volgende sprints weer uit te voeren om te kijken of we op termijn onbemand kunnen vliegen met drones over lange afstanden. Om ervoor te zorgen dat we steeds sneller en steeds efficiënter om kunnen gaan met onze capaciteit op weg en water. En hier vooral bij water. Door middel van een gesimuleerd noodscenario wordt getest of de drones snel en veilig op de rampplek kunnen zijn. We doen een ongeluk na op de Waal. En dan laten we zien dat we met drones gewoon veel sneller ter plekke kunnen zijn. Normaal gesproken, als een verkeersleider hier op de verkeerspost in Nijmegen een ongeluk ziet, dan moet hij zijn collega gaan bellen, die moet er naartoe en dan sturen wij vaak een schip. Nou, het nadeel van een schip is, die gaan niet zo snel. En eigenlijk wat je wil is dat je een onbemenste drone gewoon kan sturen. De drone voorziet de verkeersleider live van beelden. En weten ze precies wat ze moeten doen om zo snel mogelijk het ongeluk, soms is het opruimen hè, met een oliespil, maar soms kan het ook gaan om een drenkeling te redden. Dus je weet gewoon veel beter, veel sneller wat moet je doen en hoe kun je dat zo efficiënt en zo snel mogelijk doen, zodat je het scheepvaartverkeer zo kort mogelijk hoeft te stremmen. Niet voor niets is de test juist op deze plaats. Nou, waarom staan we in Nijmegen? Dit is natuurlijk het gebied, je ziet het hier achter mij, waar het best druk is met scheepvaart. En we zitten eigenlijk buiten alle luchthavens om, want je mag niet altijd met een drone overal vliegen. Dat kan hier wel, dus je hebt hier en een testgebied wat heel relevant is voor heel veel partners, maar ook gewoon een veilig gebied, maar ook eentje waar je echt kunt zien wat de toegevoegde waarde is. Regelgeving vertraagt de invoering van de drones, maar dat we ze in de toekomst in actie gaan zien is zeker. Als je het aan mij zou vragen, volgend jaar, maar ik denk dat de regelgeving iets meer tijd vergt. Dus ik hoop dat we echt in 2025 echt een heel eind zijn en dat we dit dan real life kunnen zien.